de studio hebben wij hoogbezoek. Sully, goedemiddag. Hallo. Hoe is het? Ja, hartstikke goed. Een tijd geleden alweer, hè? Ja, heel eventjes geleden, ja. Ja, maar er is veel gebeurd, begrepen wij. Ja. Vertel. Na de actie van mijn zoon Froilan, ja, die ik hier ook een paar keer besproken heb, ja. Ja, heb ik eigenlijk doorgezet tot een stichting. Mm-hmm. Ik vond, als het voor mijn zoon lukt, dan wil ik het eigenlijk voor meerdere gezinnen doen die in een bijstandniveau leven en waar de redressiehelm niet van vergoed wordt. En daar waar het kindje dus wel degelijk nodig heeft. Mm-hmm. En dan hebben we het over de ernstige en de zeer ernstige vormen van de NSOP. Die mensen die zouden eventueel in aanmerking kunnen komen. Even voor de luisteraars die de eerdere gesprekken die wij hier hebben gehad niet hebben gehoord. Ja. Leg het even uit, wat het precies is, de ziekte. Ja. De NSOP, dat is eigenlijk een vergroeiing van de schedel. Dat ontstaat bij voorkeurslichthoudingen. De kindjes die kunnen, als ze geboren zijn, bijvoorbeeld graag op de linkerkant liggen. Of echt gewoon op rechts. Maar dat het hoofdje scheef gaat groeien. Want de schedel is heel zacht van een baby. Dan beginnen we meestal gewoon eerst met fysiotherapie. En als een kindje niet daar doorheen gaat, dus dat hij niet gaat veranderen in zijn voorkeurshoudingen, ja, dan komt het gewoon niet goed. Dus dan heb je eigenlijk gewoon een redressiehelm nodig om het te gaan corrigeren. Helaas is dat sinds 2013 voor kindjes afgeschaft bij de zorgverzekeraars. Dus ouders moeten het zelf gaan bekostigen. Ja, en wat zijn de kosten daarvan? Dat ligt tussen de 900 en de, nou laten we even ruim noemen, 1500 euro. En ja, dan hebben ze een helmpje. Dan krijgen ze nog de fysiotherapie die ze moeten volgen. Ja, als je boven de 18 behandelingen komt, dan moet dat ook uit eigen zak komen. Dus ja, dat kan best wel oplopen voor een bijstandsgezin. En jij bent een stichting begonnen allereerst om je eigen zoon te helpen. Maar nu het zo goed gaat, ook om andere kinderen te helpen. Ja. Daar komt het op neer. Daar komt het heel erg op neer. Nou, en hoe gaat het verder met de gelden die binnenkomen? Stroomt het binnen? Nou ja, het een beetje? Het begint wel een beetje op gang te komen. We hebben ProReva. Die komt uit Zwolle. Dat is een orthopeed. Die maakt die helmpjes ook. Mm-hmm. Ja, hun hebben een jaarlijkse toezegging gedaan om geld te storten. Ze helpen me ook eventueel alles up-to-date te houden. Dus alles wat met deze afwijking te maken heeft, brengen ze mij op de hoogte. Of de onderzoeken gedaan worden, wat de uitslagen ervan zijn. Ja, de helmpjes, of daar veranderingen in zijn. Dus eigenlijk, wat ik moet weten, dat krijg ik van ze te horen. Dus dat is heel erg fijn, want ik ben zelf geen arts. Dus ja, op dat gebied ben ik heel blij dus dat ze me daarmee helpen. Het gaat ook om 5000 baby's per jaar, ongeveer. En dan, ja, ook van dat de is wijze, een groot aantal. Een heel groot aantal. Ja. En dan vraag ik me eigenlijk af, ja, hoeveel mensen zitten er in de bijstand van die 5000 baby's? Ja, ja. Dus dat zijn allemaal dingen die we aan het uitzoeken zijn. Ja, we hebben ook het geluk. Want hoe kom jij er nou achter? Kijk, je wil die mensen helpen, maar ja, hoe bereik je die mensen? Hoe bereiken die mensen jou? We zijn nu folders aan het drukken. Ik heb het Sophia Kinderziekenhuis om toestemming gevraagd of wij folders van de stichting in de rekken mogen leggen bij de plastische chirurgie. Nou, die was er heel enthousiast over, dus dat gaan we zeker doen. Huisartsen, die gaan we benaderen. Mijn eigen huisarts heeft al gezegd, leg ze graag hier neer voor de mensen die ze nodig hebben. Consultatiebureau gaan we benaderen, want het gaat om baby's. We hebben een website. www.stichtingredressiehelmvoorkids.nl. Daar kunnen de mensen zich altijd aanmelden. Er zijn wel voorwaarden. Het moet een bijstandsgezin zijn. Dus ja, we vragen wel naar de inkomsten van iemand. Dan wordt het geld niet uitgekeerd aan de ouders. Dat wordt uitgekeerd aan de orthopeed of de fysiotherapeut. Ja, ja, ja. Dus dat we zeker weten dat het geld in juist pot terechtkomt en dat kindje daadwerkelijk geholpen wordt. Ja, we zijn een petitie gestart om nieuw onderzoek te vragen voor ernstig tot zwaar ernstige NSOP. Of ze die opnieuw willen gaan testen, omdat Twente heeft wel getest, maar niet deze groepen mensen die in deze vorm zitten, zeg maar. Dus ja, we zijn eigenlijk met alles druk bezig. We zijn door de familie Ali en Suleiman Kunjar voor de A1 World Cup in Eindhoven weer uitgenodigd om ook te collecteren trouwens. Dat wou ik heel graag even zeggen. Mm-hmm. Daar zijn we heel erg dankbaar voor. Want ja, zulke mensen zoeken we eigenlijk die ons daarbij willen helpen.
Ja, we willen voorlichting gaan geven aan ouders eventueel van wat het dan inhoudt, hoe het is ontstaan, wat je eraan kan doen. We laten foldertjes drukken, wat ik eigenlijk al daarnet zei, met alle informatie van wat de stichting inhoudt en voor wie het bedoeld is. We hebben een ambistatus aangevraagd bij de belasting, zodat als mensen geld willen storten, dus dat daar geen belasting over betaald hoeft te worden. Dus eigenlijk een voordeel. We hebben CBF-keuren, geen probleem. Die willen we heel graag aanvragen. Maar ja, daar komen best wel aardige kosten bij kijken om de keurmerk in huis te halen. Dat is €609. Eerder kunnen wij niet buitenhuis collecteren, zeg maar, op open terrein. Dus alles wat gesloten is, daar mogen we collecteren. Dus waar je intree moet betalen, daar mogen we collecteren. Maar buiten, jammer genoeg, nog niet. Maar we zijn er wel allemaal heel erg druk voor bezig om dat voor elkaar te boksen. Ja. Dan komen die 5000 gevallen, zoals je dat noemt, die kinderen, die komen dan over heel Nederland voor. Ja. Jij zit met je stichting hier echt in het Westen. Hoe benader je dan mensen in Groningen, Friesland en Drenthe? Hoe liggen die wegen daar naartoe? Ja. Nou, ProReva die zit in Zwolle. Die heeft 8 vestigingen, dus eigenlijk weer in heel Nederland verspreid. Hun gaan ook dus onze stichting naar voren brengen. Ze gaan ook folders neerleggen. Dus ja, eigenlijk ga ik ook proberen om radiostations en televisie en krant te vragen om toch stukken te gaan schrijven, zodat we overal een beetje bekend gaan worden. Ja. Merk je nu al, je bent nu al een tijd bezig, je bent heel enthousiast hiermee, je hebt een aantal dingen op de rit gezet, dat je al aanmeldingen krijgt vanuit heel Nederland of nog steeds vanuit dit gebied? Nee, het is voor iedereen. Maar krijg je ook al aanmeldingen uit heel Nederland? Dat nog niet. Nee. We hebben nog op dit moment geen aanmelding gehad. Aan de ene kant gelukkig, want we moeten echt eerst geld in gaan zamelen om ze te kunnen helpen. Ja, en als het eenmaal gaat lopen, dan verwachten we wel een aardige stroom. Ja. Nou heeft elke stichting, en je gaf het ook al een beetje aan, een startkapitaal nodig. Hè? Het draait allemaal op geld, hoe je het ook noemen wil, of je het wil ontkennen. Hoe groot zou dat startkapitaal van jouw stichting moeten zijn? Dat je zegt, van nou, als ik dat bedrag binnen heb, dan kunnen we lekker onze gang gaan. Nou, ik heb zelf gezegd, als ik €20.000 over een heel jaar binnen zou halen, ben ik al dik tevreden. Dat is eigenlijk mijn begin. Ja. Want 5000 kindjes is gewoon een hoop. Als je uitrekent 5000 keer 1500, nou dan heb je wel een aardig bedrag nodig. Maar ja, ik heb er gewoon zoiets, als ik 10 kindjes dit jaar zou kunnen helpen, dan zou ik al heel gelukkig zijn. Ja, even voor de luisteraars ook, want heb je het geloof ik een van de vorige keren verteld. Je zou heel makkelijk kunnen zeggen, helmpjes die kan je toch hergebruiken. Maar dat is in dit geval absoluut niet mogelijk, omdat het allemaal unieke gevallen zijn. Ja, een hoofdje, dat is gewoon individueel, zeg maar. Ja. De afplattingen van de hoofdjes zijn ook verschillend. De ene is links afgeplat, ander is rechts afgeplat. Dus het moet echt naar maat gemaakt worden. Ja. Daar worden ook metingen voor gedaan. Ja. Dus het is helaas niet dat. Nee, maar dat voor de mensen dan denken van, je kan misschien zo'n helpje 2-3 keer gebruiken. Maar dat is dus niet mogelijk. Nee. Elke keer moet er een nieuw exemplaar gemaakt worden. Voor zo'n kindje. Voor zo'n kind. Ik weet niet, ik was even met mijn gedachten ergens anders. Hoe gaat het dan met je eigen zoon? Met mijn eigen zoon gaat het vooruitgang heel erg goed. Ja? Je ziet de afplattingen gewoon wegtrekken. Hij komt heel mooi bij. Het zal niet helemaal 100% worden. Dat hadden we ook niet verwacht. Nee. Maar dat het voor 97% goed gaat komen, dat is heel wat. Ja, even voor mijn beeld. Er groeit haar overheen, denk ik. Dus dan is het toch voor de man of vrouw die hem tegenkomt toch niet te zien? Of is het toch altijd een klein kenmerkje dat je zegt van, het hoofdje staat niet helemaal recht of goed of schuin of wat dan ook? Het punt is, als het hoofdje aan de achterkant zo afplat, dan gaat 9 van de 10 keer de linkerkant of de rechterkant van het voorgezicht gaat naar voren staan. Dus je krijgt je voorhoofd, dat gaat opvallen dat naar voren gaat drukken aan de linker of de rechterkant. Ja. De ogenstand wordt ook heel anders. Dus dat wordt, zo moet ik uit te leggen op de radio. Ja, nee, dat snap ik. Dan krijg je scheve ogen. Het is altijd wel te zien aan een kind. En dat is niet door plastische chirurgie dat de ogen rechtgetrokken kunnen worden of wat dan ook, want dan zit je volgens mij in een of andere molen waar je bijna helemaal niet meer uitkomt. Nee, nou hebben ze tegenwoordig een mooie oplossing, hè? Je hebt het over dat helmpje. Hoe is dat vroeger gegaan dan?
Ik weet niet hoe ze het vroeger hebben opgelost, eerlijk want gezegd. Want als jij zegt dat er 5000 kinderen zijn, dan zouden we toch allemaal wel eens iemand gezien moeten hebben? Ja. Of wat dan ook. Ik kan me er nog steeds geen beeld bij vormen. Nou, is dat misschien niet zo dat ze dat vroeger tussen een klem hebben gezet? Nou, wat ik weet... Een paar weken in de schroefbank. Nou, kijk eens, dat wou ik ook niet zeggen. Maar zoiets. Het moet in een bepaalde stand blijven staan. Ja, nou, vroeger weet ik wel. Je hebt, wanneer het echt ontstaan is, zeg maar. Vroeger moest je je baby na elke voeding links of rechts leggen. Tegenwoordig moet je het babytje dus op de rug leggen. Mm-hmm. En dan moet je het hoofdje naar links of rechts leggen. Meen je dan, hè? Ja. Ja, en dat is ieder. Iedere periode weer verschillend. Nou, heb ik toch een baby opgevoed, maar dat weet ik allemaal niet. Nee, nou, ik heb er 6. En het is voor mij, en ik heb iedere keer met de kraamhulp ook discussies gehad erover. Dat ik zei van ja, de ene keer met mijn kindje moet ik hem links op rechts leggen. En de andere moment moet ik mijn kind op zijn rug laten leggen. En dan zei ze, ja mevrouw, dat heeft met de wiegedood te maken. Nou, alle respect, dat begrijp ik ook. Dus ik doe wat de normen en de waardes die ze eigenlijk aandienen. Maar je hebt nu naar links gekeken voor een vraag van Peter. Maar Aad zit rechts, dus je moet even je hoofdje draaien. En dan heeft Aad ook een vraag. Ik was noodgedwongen heel even weg net. Dus misschien is de vraag al door Peter gesteld. Maar wat ik me eigen afvraag. Op een gegeven moment wordt zijn helmpje aangemeten. Maar het kind groeit. Ja. Betekent dat die helm weer vervangen moet worden op een gegeven moment? Of dat niet? Dus het is... ondanks dat het hele hoge kosten zijn natuurlijk, het is wel eenmalig. Het is eenmalig. Een hele zeldzame uitzonderingen wat ik van de orthopeed heb gehoord, moet het wel eens tweemalig. Maar daar wordt dan wel rekening in de kosten meegehouden. Wel, wij waren in gesprek met Silly. Is het nou Michels? Ja. Ja. Goed onthouden. Van Rien is Michels. Ja. Familie? Nee. Je praat in elk geval makkelijker. Ja, dat wel. Morgen. Ja, we waren even bezig met de vraag van Aad over dat helmpje. Dat was... Ja, kijk even naar het schuifje, dat was nog dicht. Ik denk dat ik al praat wat ik wil, maar dat heeft dat al genut. Ja. Nee, inderdaad, maar het blijkt dus dat helmpje is dus eenmalig. Maar je vertelde net onder de muziek, die helmpjes worden zo gemaakt. Er zijn twee verschillende soorten, zei je. Ja. En een daarvan heeft verschillende lagen in zich, waardoor je het... Ja, als het ware kon laten meegroeien. Ja, dus elke keer als het schedeltje groeit, dan halen ze er een laag uit. Dus dan wordt de helm blijft dezelfde maat, maar de binnenruimte wordt groter. Je pelt het als het ware. Ja. Want anders blijft het gewoon straks zitten. Ja. Waar de afplatting zit, dat wordt uitgebold, zodat daar geen druk op het schedeltje komt. En die andere helm, dat is met klittenband. Ja. Ja? Ja, mijn vraag is beantwoord, Peter. Nou, goed zo. Hadden jullie verder nog vragen? Nou ja, in zoverre... je stelt je er helemaal op in. Je bent ermee bezig. Je maakt je er druk om enzovoort. Op een gegeven ogenblik kan je tot de conclusie komen... Nou, ik heb al mijn energie erin gestoken. Ik zou dolgraag die stichting op de rails krijgen. Maar ik krijg het niet voor elkaar. Ga je het dan overdragen aan iemand anders? Of zeg je van... Oké, ik heb mijn best gedaan en laat iemand anders het oppakken. Als het eventueel echt niet met de stichting zou gaan... waar ik zelf wel 100% vertrouwen in heb... Ja, dat moet je ook hebben. Dat, Dan wordt het geld geschonken aan een andere stichting. Ja. Die dus bijvoorbeeld Kika of Duchenne-ziekte... het kan van alles zijn, maar een gelijkwaardig iets. Daar gaan we dus dan dat geld naartoe brengen en dan wordt het opgeheven. Maar gaat er vanuit, het komt helemaal voor elkaar. Ja, want nu zeg je dit toevallig, maar daarom heb het ook even lang geduurd voordat we opgestart waren. Ik had bij de Rabobank een rekening, wou ik openen. Daar kwam dus op een gegeven moment hele rare verhalen naar boven. Hij zegt, mevrouw, ik heb... is even gekeken, maar dat wordt gewoon vergoed. Ik zei, dat sinds 2013 wordt het echt niet meer vergoed. Ja, maar het staat op internet. Ik zei, maar als je nou eens het ziekenhuis informeert... dan krijg ik de wel betrouwbare informatie. En wat zei iemand van de Rabobank? We hebben 8 weken zitten wachten op een openen van... Die staan midden in de samenleving namelijk. In een rekening. Ja, maar wat heeft de Rabobank dan mee te maken? Dat jij een rekening wil openen? Ze gaan dus helemaal jou uitchecken of het... zal kan blijven bestaan, zo'n bedrijf, denk ik. Of een stichting. Omdat we fondsen wouden werven. Want dat is mijn vraag dus ook. Ik heb het nog nooit meegemaakt. Iedereen die heeft binnen een uur een zakelijke rekening geopend.
Nou, onze stichting... Nou, bij de Rabobank niet hoor. Dat weet ik uit eigen ervaring. Oké, nou, ik heb ook al weken zitten wachten. Ik ben van ellende naar de ING-bank gegaan. Nou, binnen een uur... Was het voor elkaar. Was het voor elkaar en hele leuke reacties. En ik vind het jammer dat het zo is gegaan. Ja. Ja. Maar ja, inderdaad, dat kan ik begrijpen, want je verliest 8 maanden. Acht weken. In die 8 weken had je al een hele hoop dingen op de rails kunnen zetten en had je aan de gang kunnen gaan. Nog één dingetje. Basic Fit Vlaardingen, die gaat ook een dag organiseren voor de stichting. In januari of in februari, één van de twee. Maar dan willen ze ook geld gaan inzamelen voor de stichting. Nou, leuk. Ja. Noem nog één keer de website, denk ik. De website is www.stichtingredressiehelmforkids. En de voor is een 4. Ja. .nl. 4.nl. Redressing. Redressiehelm.nl. Fijn dat je er weer was. Ja. Mochten er weer veranderingen optreden of je zegt van nou, ik moet me toch even weer mijn verhaal kwijt. Ja. Kom rustig langs. Wij zijn op de hoogte dat er nu voor staat. Heb je alles kwijtgekund bij de heren? Want ze vergeten nog wel eens wat te vragen. Maar daar hebben we jou al gezegd, toch? En anders is Facebook er ook nog wel goed voor. Ja, je bent ook te vinden op Facebook, hè? Ja, klopt. Hey, heel veel succes. Dank u wel. Heel veel succes en bedankt voor je komst naar de studio. Jouw nieuws, jouw muziek. Je hoort ons overal. Al jouw favoriete hits hoor je hier. Omroep Vlaardingen.